Oh, Marabel. Operatie Vrolijk Mevrouw Hemels Op is mislukt. En nu ik weet waarom ze zo sip is, voel ik me ook heel verdrietig. Ik voel me zelfs miserabel. Mevrouw Hemels zegt dat dit gevoel voorbij gaat. En dat ik er niet bang voor hoef te zijn. Maar waar is het in hemelsnaam goed voor? Wij lagen vaak in een deuk. Met één blik wist ik wat je vroeg. Samen ontbijten was leuk en de avond nooit lang genoeg. Vaak denk ik aan jou in dit huis en aan mijn zij. Zo blijf jij altijd bij mij. Dagen vervagen en snel is een dag, een maand of een jaar. Geef het wat tijd en herstel, maar jouw missen valt me zo zwaar. Houd wat over, is dichtbij, want zo blijf je dicht bij mij. Met de licht uit mij hart zweven, ben je bij me voor heel even. En toch zal de pijn weer weggaan en mijn leven ook weer doorgaan. Maar nog wordt de pijn bij soms te veel en dan ben ik liever alleen. Maar dan zie ik een mooi tafereel en dan voel ik jou om me heen. Herinneringen aan jou komen telkens weer voorbij. Zo blijf jij dicht bij mij. Jouw liefde blijft me bij en die zal er altijd zijn. Want jij hoort altijd bij mij. Mevrouw Hemels, dat lied was niet gewoon mooi, maar fenomenaal. Ach, wat ben je toch lief. Dank je, meisje. Verdrietig zijn is blijkbaar iets om helemaal niet bang voor te zijn. Nee, misschien is het wat oncomfortabel, maar als je het gevoel gewoon toelaat, gaat het voorbij. En misschien brengt het je wel iets nieuws. Zoals een subliem lied. Ja, lieverd. Zoals een subliem lied. Oelala, een kardinaal. Niet te geloven. Ronnie's lievelingsvogel. Er is gewoon geen woord fancy genoeg om te omschrijven.